Welkom bij de Weekend Nieuwsshow van deze week. Joet jerven hoe 2 studenten Noord-Est-Friesland en Krimp in beeld gebracht hebben. Leren we jou dat jou voor jouw zoons net altijd afhankelijk hoeven te wezen van een prutte medicijn. En praten we met een huisarts hoe de verorende zorg in Noord-Est-Friesland. Nice en Achtergroen uit Noord-Est-Friesland. Dit is de Weekend Nieuwsshow op RTV NOF. Esther Bakker en Sanne Hartholt studeren journalistiek en fotografie aan het mbo. Als stageopdracht moesten ze Noord-Est-Friesland en Krimp in beeld brengen. Welkom Esther. Ja, vertel eens eventjes, Krimp, hier staat nou eigenlijk voor de stageopdracht wel eens onijtocht? Onijtocht net, maar ik ken het natuurlijk wel jet. Ik kom zelf ook uit Dokkum, dus het is juist om mijn omgeving wel van het gaat heel veel leegstand. Maar toen wij bij Jim kwamen, toen moesten we ons er echt in verdiepen en dan schrikt wel een beetje van, oh, het gaat dus al je sa en het gaat sa jip en dat heb ik zelf nooit dacht eigenlijk. Je me door als journalistiek en fotografie aan het mbo in Drachten. Wat voor soort opleiding is dat eigenlijk? Toen ik ben kwam, een hele brede opleiding. We leren camera, hoe met de camera om ons gaan, hoe het interviewen voor en achter de camera, hoe het verhaal moet schrijven, hoe het journalistieke foto's moet maken, van alles. En nu ga ik gewoon het eerst hier dat ik kiezen, ik oriënteren wat wil ik. En dan gaat het tweede hier die eigen richting uit. Ja, dan kwam je dus bij RTV terug. Daar moest dus helemaal alleen nog een plan op zetten om een 4-tal filmpjes weer in dit geval te maken. Hoe was het dan te werk? Sanne en ik haar eerst heel erg bij een brainstormen geweest van wat is het nou eigenlijk? We hadden beste research dingen. En vanuit daar wij hebben invalshoeken bedacht, met behulp van Jim natuurlijk. Van Jim weet er heel veel hier al over. Dus hebben wij hebben ik 4 onderwerpen bedacht. En dat we wonen, onderwijs, de Krimp in het algemeen, om uit te lezen onder mensen wat houdt het al hierin. En ondernemen. Dan laten we eens met het algemene verhaal beginnen. Hè? Dan was dus mensen vragen van, goh ja, Krimp, hoe ervaar je dat? Hoe weet je dat? Had je dan het idee dat de mensen hier in Noord-Est-Friesland eigenlijk zo terug aan weten met te maken hebben? Aan de ene kant wel, maar ze ben ook wel heel erg nuchter erin. Ze zei ze wel gauw van, dat valt voor mij, ik ben wel leegstand, maar dat valt al je wel ta. Dat ga ik wel heel prutte mij krijgen. Sommige mensen die ben gewoon echt heel dwaas en trots op hun dorp. En dan zeggen ze van, nou ja, ik merk het je net en ik vind het je prima, dus op mensen voortgaan, dat snappen ze wel. Vooral jeugd gaat voort eigenlijk, van studeren, dat snappen ze wel. Maar ja, over het algemeen, wat ik ga merken bij de lokale bevolking, dat ze het zelf net echt heel erg vernemen. Wat vind je eigenlijk de plakken waarvan het Jim zijn, daar zeggen we dat er toch echt wel een hele prutte leegloop weer? In de gemeente Dantmeril, daar is onderzoek naar gedaan en dat is wel een van de grote plakken wat leeg rent. En in het dongere deel het grote dorp Holwert eigenlijk, dat die heel erg leeg rent. En volgens mij, wie derde keer, die wil het helemaal net even zien, hè, dat het ja, die is heel trots op haar dorp en op zich snap ik het echt wel, het is een leuk dorp. En op een gegeven moment dan just gewoon wel dat het leeg rent, de huizen staan leeg, de mensen gaan voort. Maar sommige mensen zeggen van ja, dus al je leven giet weer in het dorp, dus wij blowen je gewoon. Ja, dat is ook een hele goede eigenschap natuurlijk, hè? Klopt, ja. Dan ben je misschien naar het onderwerp werkje. Werken in Noord-Est-Friesland, hoe zit dat? Dat hing het heel erg af van was het dorst. Ze hebben de zwaar, dat is wel aardig druk. We hadden met iemand uit Kalmeloon praten. En hij zei van ja, dat kun je wel ondernemen. En wij steken daar ook heel veel tijd in met dwaande. Dwaande doet er heel veel aan. En als dat gewoon goed is en je wist hoe je het moest aanpakken, dan komt het er eigenlijk wel. Ja. Het gaat dus eigenlijk al hier om een stukje zelfbewustzijn en initiatief. Ja, eigenlijk wel. Als je echt iets heel graag was, zei hij van, nou ja, dan lukt het je wel. Dan moet je gewoon een goede kansen pakken en dan, het ken je wel. En het ken al je wel, zeiden ze. Dus dat je wel op zich ook wel, ja, dat gaat ook heel veel failliet. Maar zelf probes, dat is echt weer iets dat heel groot wordt. Ja. Dus in dat opzicht gaat het wel goed.
Ja, vooral op de Lietse dwarpen is squallen is een probleem, hè? Ja. Je bent ook bij een Squalle West. Waar ben je in West? Wij zijn in Brandgem bij een basisschool West. Die hier op dat moment dat wij er weer nog maar tredje bij op squallen. Dus die gaat ook sluiten. Ja. Want dat is volgens de wet dat die dicht maakt. Ja. En je had er een grappig moment in, vind ik, dat je hem in een van de mem interviewde, Ja, hè? klopt. Dus hoeveel ben hier die daar op squallen? Van tredje bij hier dus met mijn fjouwe ben op squallen zitten. Ja, dat is dus een kwad, hè? Ja, dat is aardig wat. Ja. Hoe ervaren mensen dat hun squallen sluiten gaat? Ze vindt het heel schande. Ze begrijpen het wel, want ja, er is net een basisschool iepen haar met zo weinig bij. Nee. Maar ja, ze willen natuurlijk wel zo dicht mogelijk die bijna squallen houden. Ja. En dat is gewoon heel lastig in de Lietse dwarpen. En je mag nog jouw filmpjes maken. Wat is die overal gevoel naar jouw filmpjes? Als je zei van wat is Friesland, wij hier, hoe is de nood in oor? Hoe zie ik dat zien oor? Wat moet ik even nadenken. Ja, het is ook wel een hele vervelende vraag. Zelf bijvoorbeeld, was je wat is Friesland blauw? Nee, ik blow je net waar je, maar Nee. dat wist ik al van jongs af aan. Oké. Dus, Dus daar bestek je een van de mensen die het Krimgebied ontvlucht. ja, ten eerste omdat ik meer de regio van Amsterdam wel heel leuk vind. Ja. Ik hou er wel van die drukte. En daar is gewoon echt veel meer werkgelegenheid qua wat ik wil. Ja. Dus dan, Nou, een hele uitdaging in elk geval. Je moet daarnaast nog je een afstudeerstage doen. Waar is je studie erin? Ik ga naar 4 Friesland in Ljout. Nou, hartstikke mooi. En Sanne is heel bij de Friesland Poststage Klopt, erin, heb ik ja. begrepen. Wens je hem er heel veel succes bij. Ja, en de filmpjes van deze beide vrouwen binnen te zien bij ons op de website www.rtvnof.nl. En er is een hele leuke compilatie maken van alle jouw filmpjes. En die kun je hem nou zien. Er wordt heel vaak over krimp wordt praat. En wat het eigenlijk inhoudt, het houdt gewoon in dat je dus een andere samenstelling van die bevolking krijgt. Merkt u hier ook iets van de krimp? Van de krimp, ja. Mensen lopen allemaal weg. Ik persoonlijk zou ik het zo niet kunnen zeggen. Nee. Nou, de winkels gaan weg. Hè? Ik weet niet of het in Dokkum krimpt. Dat weet ik eigenlijk niet. Nee. Daar zit ik net in. En, nee. Nee, niet direct. Nee. Wel dat de winkelpanden leeglopen, maar bij ons op de basisschool hebben we nog niet echt leeglopen. Nee. Wat wij zien, maar dat is al 15 jaar zo, is dat mensen over het algemeen meer van een klein dorp naar een groot dorp verhuizen en van een groot dorp naar een stad dan andersom. Al die kleine dorpjes, met name zo bij de zeedijk langs boven Dokkum, die zijn klein. Er zijn een heleboel dorpen waar de voorzieningen weggaan. En hoe groot is de kans dat ondernemers slagen in deze tijd? Nou, natuurlijk is dat een lastige. Ik heb ook eens nog heel kritisch gekeken naar de lijst van vorig jaar. Van wat voor bedrijven hebben er vorig jaar meegedaan en hoeveel bedrijven zijn nou uiteindelijk begonnen. Ja. Nou, kwam ik ongeveer op de helft. Ik heb gezien dat in de loop van de jaren het aantal leerlingen steeds meer afgenomen is. Maar dat geldt ook voor de grotere scholen, die zijn ook iets kleiner geworden. Op dit moment zitten er 13 kinderen op school. En hoe is dat? Klein uiteraard, maar gezellig. Hoeveel kinderen heeft u op deze school? Ik heb zelf 4 kinderen op deze school. En wat vindt u ervan dat deze school dicht gaat? Heel erg jammer. Dat is altijd een hele goede school geweest. Onze kinderen gaan ook met heel veel plezier naar deze school. Maar uiteindelijk snap ik het wel waarom die dicht gaat, maar ik vind het wel heel erg jammer. En waar gaan de kinderen zo meteen naar school? Die keuze hebben we nog niet gemaakt. Nee, daar wachten we nog even mee. Je ziet duidelijk een beweging, ook hier in de regio. Wat je landelijk ook ziet, dat de trek is naar de grotere plaatsen, naar de steden. Dus je ziet Frieslandwijd dat het eigenlijk concentreert in Leeuwarden. En bij ons zie je dat het concentreert in Dokkum en dat soort plaatsen. We hadden het onderzoek gewoon van mevrouw Wagenaar en die zei van ja, de jongeren loeken wel vlot, de brein erin, maar ze komen ook weer om. En dat is vanzelf hartstikke mooi. Dus aan de ene kant is het vanzelf heel vervelend dat je dus naar een andere samenstelling van mensen moet doen, maar het houdt ook weer kansen voor andere zaken. Nou, en daar ben ik heel blij om. En hoe gaat het met die lege huizen in die dorpjes? Wat wordt daarmee gedaan? Dat is verschillend. In die zin dat het elke keer weer een keuze is.
In principe willen we verhuren of verkopen, een van beide. En ja, als dat niet lukt, dan hebben we eigenlijk geen andere keuze dan te slopen. Mathilde van der Ven uit Kolm wil dus leren dat we voor die zoonens wat vaker vertrouwen moeten op alle goeds wat de natuur is jouwt. Welkom Mathilde. Waar komt die passie voor natuur en gezondheid bij? Nou, het is eigenlijk al vanaf dat ik heel jong ben en dat ik op een gegeven moment naar de land- en tuinbouwschool ging. En ja, we woonden buiten het dorp, dus op een gegeven moment naar de kruidentuinen buiten Post. En dan, maar heel veel jaar later, eindelijk zoiets van, nou, ik wil er nu wel eens wat meer van weten. Ja. En wat had je toen niet om je daarin te verdiepen, zeg maar? Ik ben naar Groningen gegaan, naar de Groene Zon. En daar is een vrouw en die geeft allemaal praktijkles. Hoe je met dingen kunt maken van kruiden en planten. En toen ik daar een paar jaar heen ben gegaan, toen dacht ik van hé, hier wil ik nog meer van weten. En toen ben ik gewoon een officiële kruidenvakopleiding gaan volgen. Bij Ingrid Krof in Eenrum. En daar heb ik net afgelopen mei mijn diploma van gehaald. Nou, gefeliciteerd. Dankjewel. Als we zeggen naar kruiden en planten die we in de natuur vinden, ben dat er een soort? Ja, er zijn echt heel veel. Ja. Het is eigenlijk alleen al als je de voordeur uitgaat en je loopt naar je auto, dan kom je al kruiden tegen die of lekker zijn of dat je er iets van kunt maken om kleine klachten te verhelpen, zeg maar. Ja, want wat is nou precies de definitie van een kruid? Want ik denk dat een hele veel mensen dat net weten. Ja, in principe zeggen ze vaak als iets geneeskrachtig is het een kruid. Het is vaak iets wat afsterft 's winters, wat zomers veel bloeit en meestal ook iets wat je liever niet in de tuin hebt staan over het algemeen. Maar het kan wel heel erg handig zijn om het wel te hebben vaak. Ja, maar daar komt dus de term onkruid ook bij. Ja, klopt. Dan hast je van alles en nog wat mij dan bijvoorbeeld. Ik zie daar voor het rechts al een onkruid staan. Dat neem ik onkruid mensen, brandnetel. Brandnetels, ja. Nou, als je het over superfoods hebt, waar ze het tegenwoordig veel over hebben. Nou ja, dan is de brandnetel de superfood van West-Europa eigenlijk. En het is gewoon super gezond. Het reinigt je bloed, zeg maar. Als je aan het afvallen bent en dan komen al die afvalstoffen die in het vet zaten, die komen in je bloed terecht. En als je dan geregeld een kopje brandnetelthee drinkt, dan voel je daar veel beter bij. Het is eigenlijk heel simpel, dus gewoon een brandnetel plukken en droeg je litten? Nou, je kan gewoon de verse brandnetel, alleen je moet wel even uitkijken dat niet een hondenuitlaatplek is of de auto's er geregeld langs rijden. Maar verder kun je hem ook stampot ervan maken. Je kan er soep van maken. Ja, dus je kan er alle kanten mee op. Ik bedenk me ineens, dit zijn natuurlijk middelen die al duizenden en duizenden jaar oud binnen, hè? Ja. Waarom is dat eigenlijk wat verlengd hier bij de mensen? Is er een verklaring voor te vinden? Nou, ik denk op een gegeven moment dat de mensen gingen in dorpen en steden wonen. En de kruiden die kwamen wat meer op de achtergrond, omdat de reguliere geneeskunst wat meer opkwam. Ja. En de moderne tijd kwam eraan, zeg maar. Ja. Dus dan is dat automatisch wat teruggegaan. Maar toch maakt het reguliere geneeskunst wel hele prettige broek ek van zaken die ze uiteindelijk uit de natuur wij hebben, hè? Ja, heel veel van de medicijnen komen van origine van kruiden vandaan. Aspirine bijvoorbeeld? Aspirine van de wilg. Ja, onder andere. Ja. Want ze zeggen wel eens, als de aspirine hollen haast en race in het bos, maar even op een stakje van de wilg kauwen. Is het echt zo? Ja, klopt. Of als je je tandenborstel, als je ooit eens een keer gaat kamperen en je bent je tandenborstel vergeten, dan kun je uit nood dus een twijgje van de wilg pakken. Ja. Maar het is wel zo dat je voor nood en voor een keer kun je van alles wel gebruiken. Ga je iets veel vaker gebruiken, moet je wel eventjes kijken of het wel kan, zeg maar. Ja, want daar heb ik eigenlijk best wel nieuwsgierig naar. Kist al de kruiden uit de natuur gewoon onbeperkt broeken? Nee, als je echt een klacht hebt en je wilt kruiden echt geregeld gaan gebruiken, dan moet je eigenlijk altijd wel informatie vragen bij iemand die er meer verstand van heeft. Want er zijn gewoon kruiden die als je zwanger bent of je hebt hart- en bloedvatziektes, dan kun je gewoon niet altijd alles gebruiken. Het is bijvoorbeeld als leervriend in een stuk lang een boterblom bij de kei willen.
zoiets. Ja, zoiets, ja. Dus dat voor de beesten net goed is voor u als meest knekkend goed? Nou, dat is niet altijd zo. Maar als je bijvoorbeeld, misschien een voorbeeld tijm ook. Dit is tijm en dat is een keukenkruid. En dat wordt gebruikt in de keuken bij vleesgerechten en in de soep. Nou, dat kun je op zich dat heel goed gaan gebruiken. Maar het is ook goed voor verkoudheidsklachten en voor hoest. Maar ja, ben je zwanger, dan moet je dat niet dagelijks gaan gebruiken. Dan is een keer niet erg, maar dan moet je het niet dagelijks gaan gebruiken. Een heel mooi voorbeeld is daarvan het Sint-Janskruid, wat op een gegeven ogenblik als wondermiddeltje depressieve klachten naar binnen gegooid is. Daar moet je heel hoeden mee wezen. Ja, want Sint-Janskruid zorgt ervoor dat andere medicijnen die je inneemt teniet gedaan worden. Dus je moet... kruiden zijn hartstikke mooi en voor kleine klachtjes kun je die heel goed gebruiken. Maar wil je dingen echt vaak gebruiken, dan moet je gewoon even goed kijken waar je mee bezig bent. Op wat voor manier maken ze nou middeltjes van die kruiden? Want ik zie een paar potjes in staan, onder andere een flesje. Wat zit erin? Hier zit tijmsiroop in. Dat wordt van de tijm gemaakt. En daar maak je een hele sterke thee van. En dat laat je even opkoken en even staan en dan doe je daar suiker bij of eventueel honing. En dan kun je dit ook langer bewaren. Want de tijm die kun je het beste in augustus, juli, augustus oogsten. En 's winters heb je vaak last van hoest en dergelijke. Dus inderdaad, ja, maar er is echt nog weer een hele regel van wanneer ze de kruiden oogst, hè? Ja, klopt. Ja. Want de ene moet je voor de bloei doen en de andere tijdens de bloei. En zoals de smeerwortel. Dit is eigenlijk ook het paradepaardje van de fytotherapie. Nou, daar gebruik je de wortels van en dat moet je dan 's winters doen eigenlijk. En daar kun je dan zalf voor maken. En dat is heel goed voor verstuikingen en spierpijn en gewrichtsklachten. Ja. Nou. Ik jij die een term een fytotherapie. Wat is dat precies? Fytotherapie is kruidenleer eigenlijk. Oké, dat is dus echt steeds maar de moeilijke namen voor alles wat met kruiden doet. Ja, klopt. Ja. Nou broekstoom met de kruiden voor geneeskundige dingen. Hoe kun je het in uw eten broeken bijvoorbeeld? Bepaalde dingen. Onkruid kun je heel makkelijk broeken, zei je. Ik zijn buurs in de tuin bijvoorbeeld zit zevenblad. Ja, daar kun je pesto van maken. Ja. En dat kun je stoven als spinazie. En heel veel mensen die kunnen het eigenlijk niet uit de tuin krijgen. Nou, hoe meer je het eet, hoe meer je het uit de tuin krijgt. Ja, inderdaad. Nou ja, dit is veldkers. Dat is een klein plantje wat eigenlijk ook overal wel groeit. Ja? En dit is ook winterhard, zeg maar. Dit blijft 's winters ook groen. Ja. En het smaakt een beetje naar de tuinkers die je wel in de winkel kunt kopen. Ja. Dus ja, het is hartstikke lekker om in de salade te doen. Dus het is ook inderdaad even bij een stukje ballen ervan en dat soort dingen. Ja, klopt. Ja. Oh, super interessant, joh. Mensen die er meer van weten willen, wat kunnen die ervan? Die kunnen bij de Uiteracht, neem ik aan. Die kunnen bij mij terecht. Ik geef workshops en kruidenwandelingen. En die kunnen bij mij op de website kijken. En daar staan workshops al gepland. En als ze met meerdere mensen zijn, kunnen ze ook afspraak maken voor datums. Ja. En ik advies een oor, was het beste broekenkist bij iets bij de Uiteracht? Uiteindelijk wel, nu nog niet. Nee. Ik ben het allemaal nog aan het opbouwen, dus uiteindelijk wel, ja. Nou, neem die website nog eventjes, dan kunnen we daar in elk geval op zin als we meer informatie van hebben willen. Dat is www.mathildaskruiderij.nl. Oké. En Mathilde, heel erg bedankt. Succes met die prachtige bedrijf en uitdaging. Oké, jij ook bedankt. Nou ja, we weten het van de weekend van Zelfs wie het heel erg aljaar oer zo'n zwarg. En daar hebben we ook van RTV NOF een hele prutte mee die. Er is een hele prutte beeldmateriaal van maken en ik over no naar Shin. We zijn blij dat we vandaag dit pand kunnen openen. En dan verklaar ik hierbij onze pop-up spul voor. We hebben met man en macht eraan gewerkt om dat voor elkaar te krijgen. Wij willen alle ondernemers die meegeholpen hebben om dit allemaal voor elkaar te krijgen. Alle vrijwilligers die mee hebben geholpen om dit voor elkaar te krijgen. Heel hartelijk danken voor de inzet die getoond is in deze paar dagen om dit pand voor elkaar te krijgen. En ik ben blij dat ik dat vandaag namens hun mag openen.
En wij hopen dat de bevolking hier de informatie kan vinden en krijgen die ze zoeken. Nou, wij hebben hier een winkel geopend omdat wij willen dat mensen die hier in Dokkum wonen en Dokkum in de omgeving wonen en die naar de Sionsberg willen, dat die ook in de toekomst naar een goed ziekenhuis in de buurt kunnen blijven gaan. En het lijkt erop dat dat nu bedreigd is en wij vinden als DSW, als kleine DSW-zorgverzekeraar, vinden wij het belangrijk dat dat ook in de toekomst nog kan plaatsvinden. Kunnen jullie competeren tegen die grote logge organen die veel meer macht achter zich hebben staan? Nou, u zegt het terecht, het zijn vaak grote logge organen en wij zijn klein en flexibel en we kunnen heel snel handelen. En ik denk dat als wij hier met een aantal verzekerden, een 1000, een 2000 verzekerden in Dokkum gaan krijgen, dat we in ieder geval met de mensen hier in de gemeenschap een goed signaal kunnen afgeven dat ook de grote zorgverzekeraars weten dat het anders moet. En wij zijn niet van machtsgebruik, wij willen ook geen machtsgebruik. Wij vinden dat het ziekenhuis gewoon het ziekenhuis moet zijn en zelf moet bepalen wat ze doen. Maar ik denk wel dat we een heel mooi signaal kunnen afgeven dat wij tegen die schaalvergroting zijn en ook tegen de invloed van de steeds groter wordende zorgverzekeraars. En wij als DSW vinden dat we daar iets aan moeten doen. Dat is de reden waarom wij hier staan. Dat is de reden waarom wij het belangrijk vinden dat zorg in de buurt moet blijven. En dat is ook de reden waarom wij meedoen aan de pop-up store. Wij kunnen u niet garanderen dat wij het ziekenhuis open kunnen houden. Wat ik u wel kan garanderen is dat wij er alles aan zullen doen om ziekenhuiszorg te blijven inkopen als de medische staf straks met het plan komt om een deel van de ziekenhuis door te blijven gaan. Voor al onze verzekerden zullen wij die ziekenhuiszorg blijven inkopen en dat kan ik u hier nu in ieder geval garanderen. Daarmee zeg ik niet dat het ziekenhuis zoals het nu is open kan blijven. We geven een klein signaal af. Iedereen roept altijd, de Friesland zegt van ja, wij zijn niet bang voor 1000 overstappers. 1000 overstappers is misschien niet zo erg, maar als het ziekenhuis met luciferdoosjes op kunnen bouwen, dan kunnen we met elke keer 1000 overstappers kunnen we het ziekenhuis ook in stand houden. Heel veel succes! David van der Bremer is huisarts in Damvoort. Hij en zijn collega's hebben op dit moment te krijgen met een hele soort verorings in de zorg in Noord-Friesland. Ja, welkom David. Ik maai David en Doos deze. Dus zeker, dan ja. weten de meesten natuurlijk eventjes. Vertel er eens wat over jezelf. Mijn achtergrond, ik ben huisarts in Damwoude. Ik ben in 2008 vanuit Amsterdam na mijn huisartsopleiding naar Friesland gekomen. Ik was eigenlijk met mijn vrouw en zoontje van toen 2 op weg naar Zweden, omdat we graag een uitdaging wilden. En we hadden wel een gevoel voor de sociale systemen in Zweden. Alleen het is niet zo heel sociaal voor je moeder om met een kindje van 2 zo ver weg te verhuizen. Dus de uitdaging lag iets dichterbij hier in Friesland. Omdat wij het een prachtige provincie vonden en omdat we ook graag een andere taal wilden leren. In de afgelopen jaren dat ik hier woon ben ik wel vloeiend Fries gaan verstaan, maar ik spreek het nog zeer beperkt. Niet uit onwil, maar gewoon uit dat het tot nu toe nog niet lukt. Nou, dan kwam je hem vanuit het westen, het moderne westen, in Noord-Friesland terugte. Hoe kwam dat bij hem binnen? Hoe het hier beleeft? Ja. Oh, nou, ik kan daar wel ook aansluiten bij de eerste spreker die jullie vanavond hadden. Het is een trots volk, het is een nuchter volk. Ik vind het een fijn volk. Ik heb het hier ontzettend naar mijn zin. Ik voel me ook in de afgelopen 7 jaar alweer dat ik hier zit heel erg thuis. Ik voel me ook vertrouwd door de mensen bij mij in de praktijk. Ik heb in de afgelopen jaren van een prachtige praktijk aan huis kunnen groeien naar een hele fijne samenwerkingspraktijk met Jelle Henstra, mijn collega, waar we nu een duopraktijk mee hebben. En ik denk in de zorg moet je altijd kijken naar schaalgrootte. Waar zit de optimale zorg voor zorgverlener, maar ook voor zorgvrager. Ja. En in de solopraktijk ben je redelijk kwetsbaar, maar in de hele grote groepspraktijken ben je weer zo anoniem. Ja. Het is niet zo dat ik in beeld wil zijn, maar ik wil wel dat voor mij mijn patiënten in beeld zijn. Ja. Dus de structuur zoals we die nu hebben, een duopraktijk, is een praktijk waar ik me ontzettend prettig in voel. En ik geniet van het werk. Je kunt dus ook volle meer aandacht aan je patiënten aan, op deze manier. Ja, je kunt het beter organiseren. Je kunt het zodanig organiseren dat je de zorg op niveau bij de patiënt thuis krijgt. Ik hoef niet alles te doen.
Maar ik vind het wel belangrijk dat ik als huisarts aansturing houd en zeg maar, regie houd over welke zorg mijn patiënten krijgen. Nou ben we hier in Noord-Friesland op het moment in een situatie dat er een hele soort verandert in de zorg. Al rond de 2 weken weer natuurlijk vreselijk hectisch. Ja. Hoe hast u als huisarts dat beleven? Chaotisch. Ondanks het feit dat ik al weken, zo niet maanden, op de hoogte was van een dreigend faillissement. Ja. Ook omdat je bepaalde keuzes gemaakt zag worden die niet anders konden worden geduid dan afbraakpolitiek. Zie je nu een situatie, het was voor mij ook toch een soort van donderslag bij helder hemel, dat je op een gegeven moment wordt geconfronteerd met een failliet ziekenhuis en daardoor een ontzettende aderlating van zorg in deze regio. En, dus ik ben me aan het, ik zie heel veel informatie en desinformatie. De media wordt gebruikt en misbruikt. En als huisarts heb ik geen belang, behalve het belang van mijn patiënten. Ja. Dus ik wil ook dit podium nu toch wel een keertje gebruiken om de mensen ook thuis aan te spreken van denk na welke zorg u wilt. Ja. Denk ook na over, ik snap ook dat de mensen moe zijn van het gezeur. Ja. En dat een faillissement van 40 miljoen onoverbrugbaar lijkt. Hè. Dus dat je denkt van, ja, dat kan ook zo niet verder. Hè. Maar als je ingaat op de details, dan denk ik dat het niet een zorgfaillissement is. En dat is mijn zorg voor dit ziekenhuis. Ja, dat klinkt heel mooi. Het is geen zorgfaillissement. Nee. Lees het even nu van de meesten. Ik denk dat als ik als huisarts kijk naar hoe ik de afgelopen 7 jaar heb samengewerkt met het ziekenhuis Dokkum, waarbij ik heel duidelijk zie dat het heel veel meerwaarde heeft voor mij als zorgverlener om belangrijke faciliteiten zoals een lab, zoals een radiologie, zoals medisch specialisten dichtbij te hebben. Ja. Hoe prettig voor mij dat het werken maakt, dan vind ik het moeilijk om te zien dat dat stukje straks verdwijnt. En ik denk ook dat heel veel mensen nog niet zo goed begrijpen wat er straks allemaal wegvalt. Het wordt een beetje het stukje van, je weet pas wat je mist als het er niet meer is. En dat is waar ik me zorgen over maak. Dat mensen een beetje lam geslagen zijn door de afgelopen 3, 4 jaar van steeds ietsje meer kwijt, ietsje meer kwijt, ietsje meer kwijt, alles kwijt. En wat kan je daar in godsnaam tegen doen? Ik kan mij wel eens afvragen, ben wij hier in Noord-Friesland wel genoeg bewust geweest eigenlijk van de unieke positie van dit Lietse ziekenhuis en hoe dicht dat bij de meesten staat? Ja, nou, als ik even namens mezelf spreek en ik heb vandaag ook nog een aantal collega's gebeld met de vraag van nou, als je nou eens even voor jezelf terugkijkt, hoeveel verwijs je nou naar Dokkum? Ja. Want we krijgen ook cijfers dat er maar heel weinig naar Dokkum wordt verwezen en dat de zorg niet goed is. In het afgelopen jaar ben ik betrokken geweest bij een aantal inspectierapporten. Vanuit de zorginspectie is er geen negatief rapport over de zorg in de Sielsberg geweest. Nee. Dus de zorg is in de afgelopen jaren, behalve dan op een gegeven moment de verscherpt toezichtstelling in 2011 van de cardiologen, maar dat stukje is opgelost, is in ieder geval de zorg niet het probleem geweest. En als ik nu zie dat de medisch specialisten een plan hebben opgesteld, wat wordt gesteund door de huisartsen. Ik heb vorige week een mandaat gekregen vanuit de HAGO, dat wil zeggen ongeveer 20 huisartsen uit de regio, om unaniem het plan van de specialisten te steunen. Dat ik ook gesteund voel door de dokterszorg, dat ik me ook gesteund voel door het HAL, het Huisartsenlab Noord. Ja. Om te zeggen van nou, specialisten, laten we praten over dat plan. Laten we, want het onderwerp was eigenlijk 1,5 lijn zorg, laten we kijken hoe we een brug kunnen bouwen tussen de eerste lijn en de tweede lijn om een goede, rendabele 1,5 lijn zorg te organiseren. En als ik dan zie dat daar eigenlijk niet eens voor aan tafel wordt gezeten om dat plan verder uit te werken, dan maak ik me daar zorgen over. Je viel je net serieus nam? Nee. Want een uitkleiderszorg in Noord-Friesland is geen optie? Voor mij niet. Maar dan krijgen ze zagen ik het probleem op een gegeven ogenblik dat huisartsen die in hun pensioen al zitten, geen opvolgers krijgen kunnen. Want dat mensen dan zeggen van wij komen hier net als huisarts in Noord-Friesland. Dat is toch een heel groot risico? Ja, nou zo zie ik het ook. Ik denk dat de zorg dichtbij, zoals u die nu thuis kent, dat wordt de zorg veraf. Ja.
En dat zien we nu al. Ik moet als huisarts nu zeg maar, verwijzen naar Leeuwarden. En doordat de lijnen groter zijn geworden, doordat de afstand groter is geworden, is het letterlijk zo, u kunt achteraan in de rij aansluiten. Nou, dan is dus de kans dat er echt calamiteiten gebeuren, die is net oerschinkist heel groot. Over dat stukje ken ik geen cijfers en ik weet ook niet of ik me daarover uit moet laten. Ik denk dat, maar ik kan me wel voorstellen dat de kwaliteit van zorg door de afstand in ieder geval achteruit gaat. En het voelt een beetje als David tegen Goliath. Hè? Dat is een hele grote partij. Geval letterlijk, ja. En een hele grote partij. En daar maak ik me zorgen over. Tot slot nog even heel kwart. Wat kunnen onze mensen doen om het te verzwaren dat de zwaar hier goed blijft? Neem de tijd, zoek ze daarvoor eventjes. Dankjewel Hendrikje dat je me deze kans geeft om even mij tot de mensen thuis te richten. Als huisarts geloof ik in vrije huisartsenkeus, als huisarts geloof ik in vrije verzekeraarskeus. Wat er op dit moment gebeurt is een ontwikkeling waarbij de zorg dichtbij, zorg ver weg wordt voor in ieder geval de mensen in de regio Noordoost-Friesland. Als huisarts betrokken bij het organiseren van zorg voor u is dat een kaalslag die op dit moment plaatsvindt. Mijn enige appel aan u thuis is, laat u informeren over hoe u ervoor zou kunnen zorgen dat de zorg dichtbij blijft. Dat de Sionsberg voor u ook als zorginstelling, als ziekenhuisliefst met tweelijnszorg behouden blijft. Dus mijn enige vraag is, denk na over wat u kunt doen om uw ziekenhuis dichtbij te houden. Het liefste verrassend dichtbij. Dank u wel. Nou David, ik denk dat ik daar helemaal niks meer om te voegen heb over dat pleidooi van die. Heel erg bedankt dat je komen was bij ons. En heel veel succes de komende tijd in alles wat je nog op je paad komt. Heel hartelijk dank voor de uitnodiging. Ja, en daarmee komen we aan het einde van deze Weekend Nieuwsshow. Volgende week ben we er vanzelfs weer. En dat is dan de laatste van dit jaar. Zeg dan ik weer. Want dan.